I was sitting, waiting, wishing you believed in superstitions. Then maybe you'd see the sign. Ik ga hier een eend op het balkon, die zit hier in een bloempot. En in het begin, de eerste keer dat ik hem zag, toen zie je er hier een paar ramen van het balkon. En ik zeg hem, joh, toen, nou, ik dacht, die eend die is gewoon verdwaald of die loert op een stukje balen. Maar een paar dagen later, ik wou de viooltjes in de bak zetten. En ik sterg niet in een ei lezen. Ik denk, nou, hoe kan dit nou? En het wordt nog een dag, toen waren er 2 eieren. Toen dacht ik, dan mag ik het fototoestel maar even pakken. Dus dan had ik die foto's maken. En toen hoorde hij 3 en ze gaan maar terug op lijst hier het zien en de eieren even lezen. Ze konden maar correct zien. Just wait a minute. Just sit and wait it. Dus toen had ze wel een uur en een kwartier voor het was. Dan dompelt ze daar in het wetter een beetje met het mandje om, wat kroos eten. En op een gegeven moment of jocht ze een keer roer. Dan vliegen ze achter een waarom. En dan gaat ze weer zitten. En maar ze zit nou omtrent de hele tijd erop. Okay. Ja. Maar hij is totaal net bang voor jou, hè? Nee, hij is net bang voor me. Hij kent me precies. Hij komt gaan ik wel even binnen door om een stukje ballen. En ik ga Jerkbal lezen, maar ja, dan werd het zo hard, dan smoort het er omtrent in. Dat maak ik net. En dan lees ik hem maar wat verse ballen op. Ik heb je er wel een beetje ballen extra om, ja? Ja? Ja, ja. Dus zal ik hem wel verroeren. Het is mijn vriend. Ja. Ja. Heb je al een naam voor haar? Nee. Oh. Ik zou het net, ja. Hoe is het? Lydia of zo? Lydia. Lydia vind ik wel leuk. Lydia, Lydia, how come you understand? I can offer you nothing at all. This is more than I had planned. Praat je wel eens mooi, Lydia? Ja, ik praat nooit als je hè. Ja. Maar ik mag net met mijn vingers op haar handen komen. Dan pikt ze mij misschien. Zo? Ja. Oh, zo, dat was ze net. Nee, dat was ze net. Nee, dat mij net, hè? Stout. Maar hier is verder zo makkelijk wat. En ik zou er naar uit, als ze uitkomen. Maar aan de andere kant denk ik, ja, als ze hier op het balkon lezen. Hoe moeten die vogeltjes omheen komen? Ja. Dan zitten ze er toch in een hoekje. Maar dan wil ik maar een mandje hebben. En dan zet ik ze daarin en dan leg ik ze mijn touw naar beneden. En dan redt hij er verder om. Maar rennen ze wel net verder van.